BNR Economisch Nieuws. 16 over 12 is het. Dan gaan we naar Kees de Kort. Flinke stijgingen vandaag kunnen we zien. Bijvoorbeeld in Amsterdam 1,8% erbij. De DAX in Duitsland 2,5% erbij. Maar ja, het is dan ook rentedag vandaag. Dat is de favoriete dag van Kees de Kort. Niet waar, Kees? Zo is dat, Lara. Er worden weer rentelollies achter in de beurs gedonderd, hoor. 10 minuten likken en het feest is weer voorbij. De uitwerking van, ja, even voor luisteraars die het niet hebben meegekregen. De verwachting is dat de Britse Centrale Bank en de Europese Centrale Bank vandaag opnieuw de rentetarieven zullen verlagen. En daarop zijn er dus stijgingen op dit moment, Kees. Ja, Lara, wat ik al zei, rentelollies likken. Je voelt je even goed en daarna komt de realiteit weer op je terug. Want je kunt ook even kijken wat het afgelopen jaar bijvoorbeeld in de VS is gebeurd met de korte rente. Mm-hmm. Die is 6 keer verlaagd in een jaar tijd, van 4,25 naar 1%. En de Amerikaanse economie is in een vrije val terechtgekomen. Dus het verband tussen een verlaging van de korte rente en betere omstandigheden is niet zo eenduidig als een heleboel mensen misschien denken. Nee, maar het zou kunnen helpen om geld lenen goedkoper te maken. Dat zou kunnen, maar dat gaat niet gebeuren. Want de banken, hè, dat is het officiële tarief van de centrale bank. Dus de banken kunnen dan goedkoper geld gaan krijgen, kort geld. En die zouden hun geld goedkoper, ook hun, de prijs die zij berekenen aan hun klanten, ook kunnen verlagen. Maar dat doen ze niet. Want de banken berekenen juist meer geld voor het uitlenen. Want dat is de kern van het probleem waarin we terecht zijn gekomen. Dat het risicobesef van de banken totaal veranderd is. En dat de prijs van geld voor de klant aan het veranderen is. Hoger wordt, want de klanten willen gecompenseerd, de banken willen gecompenseerd worden voor het risico dat ze lopen. Ja. Dus zij kunnen het goedkoper inkopen, maar ze gaan dat goedkope geld niet doorgeven aan de klant. Want en dat gaat juist voorlopig ook niet veranderen, Kees? Nee, dat gaat voorlopig niet veranderen. Dat wordt sterker, dat gaat voorlopig alleen maar de verkeerde kant op, want de banken worden per dag nerveuzer over de economische ontwikkelingen. En dat betekent dat de prijs van geld die zij vragen per dag omhoog gaat. Mm-hmm. Ja. Dat kun je ook zien, want als je gewoon kijkt naar de bedragen die bedrijven moeten betalen, de corporate spread zoals het heet, die zijn aan het exploderen. En dat is begrijpelijk, want de banken zien, wat iedereen kan zien, behalve de mensen achter de beurs, dat de economieën, de grote economieën, daar gaat het in zo verschrikkelijk tempo slechter mee, dat je rustig kan wachten, echt rustig kan wachten op faillissementen, grote faillissementen, veel faillissementen en dus meer verliezen. Ja, ja. Opvallend daarin is, zijn natuurlijk de autoverkopen sowieso. In Amerika zien we dat enorm hard instort daar. In Europa, Kees, zien we zelfs dat de prijzen van tweedehands auto's dalen. Dus de consument koopt gewoon geen auto meer. De consument doet het rustig aan. Omdat de consument, als die gewoon op straat, in zijn werk, op allerlei plaatsen geconfronteerd wordt met het gegeven dat het minder goed gaat in zijn directe omgeving al. Dus die wordt wat voorzichtiger. En een heleboel producten, laten we eerlijk zijn, of je een PC hebt, of een mobieltje, of een auto, daar kun je echt nog wel een jaartje mee doen. Je kunt een nieuwe kopen, dat kan altijd als je goed voelt, maar je kunt er ook wel een jaartje mee doen. Hè. Een paar minuten geleden was er een winstwaarschuwing van Nokia. Het aantal verkochte mobieltjes gaat er heel anders uitzien dan ze een paar maanden geleden nog dachten. Ja, de consument staat aan de kant. En die gaat gewoon eens even rustig kijken hoe de zaken zich ontwikkelen. Dat is rationeel. Dat ze daarmee opgeteld de consumenten de economie verder in de problemen brengen, dat is een ander verhaal. Ja. En is hetzelfde verhaal in dat opzicht voor Philips? Ze hebben vandaag ook een winstalarm afgegeven. Natuurlijk, nog maar een paar maanden geleden. Dat weten de beleggers wel. Was Philips toch wel vrij optimistisch over de nabije toekomst. Ja, ja. Dat is misschien 2-3 maanden geleden. En nu is het in één keer van jongens, wij kijken er heel anders tegenaan. En dat is het opmerkelijke van deze weken, dat het zo verschrikkelijk snel gaat. Hè? Het zijn bananenrepubliekachtige verschillen in grote ontwikkelde economieën. Dat is echt in de laatste 80 jaar niet meer gebeurd. Dus dat is een hele goede reden om extreem nerveus te worden. En dat je gaat zeggen, dat je denkt dat die verlaging voor de korte rente iets gaat uitmaken. Dat is echt ongelooflijk. Goed, Kees, we gaan straks en morgen natuurlijk even kijken wat beleggers doen, hoe ze zullen reageren op die renteverlagingen. Kees de Kort is er morgen weer om 12:15.